Dan The Gardener, en het is eigenlijk een heel stedelijk geluid. Het is echt een plaat waar voor mij het geluid van de stad in zit. Maar The Gardener, tijdens de lockdown zat ik in een appartement zonder tuin en ik wou toch wel graag naar het groen, dat merkte ik. Maar als ik dan naar een park ging, dan was er altijd een tuinier bezig en dat was heel veel lawaai. Die was bomen aan het doen of bladwazers. Dat was al te veel lawaai, dus ik ging terug naar mijn appartement. En toen dacht ik, mijn songs en mijn repertoire is eigenlijk mijn garden en ik ben de gardener. The seasons change their names and new life shows. I am a gardener, so it goes. I am a gardener, all seasons I'm dependent. Ik vind zo... I'm alone in a crowded place, dat zing ik in I was alone in a crowded place, zing ik in Coming of the Light. I was alone in a crowded place, looking for another meaningful embrace. As pessoas brigam comigo com essa voz sim, Milena. Geralmente acontece. Voor mij is dat leuk, die combinatie van dan The Gardener in dat bos willen zijn, maar toch in een stad willen zijn. Die oppervlakkige ontmoetingen, die oppervlakkige vriendschappen eigenlijk, die toevallige ontmoetingen, dat is eigenlijk iets waaraan dat je ziet hoe alleen dat je bent. Je kunt eigenlijk in een stad je veel meer alleen voelen dan in een bos. It's always beginning, it's always ending. I'm a gardener, if I wait long enough, everything. In een bos voel ik me eigenlijk nooit alleen, in een stad redelijk wel, maar dat is voor mij geruststellend. Hoe ik de nieuwe sound gevonden heb. Ja, er wordt natuurlijk altijd dan een beetje gevraagd naar die verwisseling van gitaar naar keyboard. Maar voor mij is dat eigenlijk een ander moment geweest. Er was een periode dat ik ontzettend veel vlees had en ik was heel geconstipeerd. En toen ik zat in mijn auto en ik heb een heel klein autootje. Hè, zo een heel klein autootje. En ik was aan het rijden en ik ga zo om de bocht. En ik zie een vrachtwagen, echt de grootste ooit, mijn snelheid aankomen. Ik weet gewoon 100% zeker, dit wordt een autocrash. En op dat moment, die geconstipeerdheid, samen met de angst om dood te gaan, komt er uit mij een geluid, maar dat is echt het angstigste, hoogstpiepende geluid dat ik zelf ooit gehoord heb. Een soort gelijk een rat. Het was formidabel eigenlijk. En dat geluid heb ik onthouden. En die nacht ben ik in mijn slaap wakker geworden van de pijn van het accident. En ik deed een soort vals bijtende lach. En dat samen met die piep van doodsangst heeft mij doen beslissen, dit is het nieuwe geluid. Dit is het nieuwe geluid van Admiral Freebee. Dit is een verhaal dat ik niet zomaar kan loslaten. Dat is wie ik echt ben. Dat is
Dat is jezelf zijn. Dat is jezelf zijn. Dat is jezelf zijn. Dat is jezelf zijn. En dat is jezelf zijn. Het aandoenlijke aan de stad is dat je al die mensen kunt bekijken en je ziet dat die zich allemaal eigenlijk onbegrepen en alleen voelen, en dat is nu net hetgeen dat je deelt ermee. Dus je bent samen aan het stappen op de mer. En iedereen is eigenlijk een beetje onbegrepen, verward en alleen. En voor mij is dat wel heel geruststellend. En dat vind ik een goede combinatie met The Gardener. I was alone in a crowded place, looking for another meaningful embrace. Ja, en zo verder natuurlijk. En zo verder en zo aan. Periode van het leven hoe je jezelf bent geworden. Want voel je jezelf? Je voelt je jezelf nu. Ja. Hoor je wat je zelf zegt? Je hoort wat je zegt, hè? Ja. Eigenlijk, praat je graag? Admiraal, praat je eigenlijk graag? Of wil jij liever zingen? Vloek jij veel in het echte leven?